Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het onderwerp over het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, blijft het nieuws bepalen. Vandaag tijdens de Rijksministerraad in Nederland stond het op de agenda, maar de Extra weet te melden dat staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops het onderwerp van de agenda gehaald heeft. Curaçao heeft bezwaren tegen de ondertekening van de COHO en volgens Knops is het beter als er eerst buiten de vergadering wordt onderhandeld of Curaçao nu akkoord gaat, ja of nee, voordat het weer op de agenda van de Rijksministerraad komt. Al lange tijd wordt op Curaçao geklaagd over het slechte internetbereik dat UTS Flow levert. Gisteren stond het onderwerp op de agenda van een vergadering van het parlement. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, gaf aan dat hij overleg heeft gevoerd met Flow. En inderdaad zegt Cooper dat er heel veel te verbeteren valt. Op dit moment is het niet goed en hij is bereid om samen met Flow samen te werken om te kijken hoe het beter gaat. Maar dat het beter moet, is duidelijk, aldus Cooper. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Problemen in het telecommunicatiesysteem op Curaçao kan grote problemen hebben voor veel mensen. Dat zei parlementariër voor de PAR Steven Cruz. Momenteel wordt er gesproken over de slechte service op het gebied van telefonie en internet die wordt geleverd door Flow. En volgens Cruz zijn er 10.000 huizen en bedrijven op Curaçao verantwoordelijk voor een goede telefoonverbinding voor wat betreft hun alarm. Als er geen goede telefoonverbinding is, werkt het alarm niet met alle gevolgen van dien, aldus Cruz. 8 organisaties hebben gisteren een akkoord getekend om te zorgen voor betere uitwisseling van informatie en betere samenwerking. Het gaat om het politiekorps, het Openbaar Ministerie, douane, de kustwacht, de Koninklijke Marechaussee, het RST, de Veiligheidsdienst van Curaçao en Interpol. Door betere uitwisseling van informatie en betere samenwerking kan criminaliteit op het eiland beter bestreden worden. Al vanaf het jaar 2000 vliegen er Amerikaanse vliegtuigen vanaf de Vol-basis in het Caribisch en Latijns-Amerikaans gebied om antidrugsoperaties uit te voeren. En dit zal ook de komende 5 jaar nog gebeuren. Hierover heeft het Koninkrijk der Nederland en Amerika een akkoord bereikt. De Extra schrijft erover vandaag. In de afgelopen periode hebben er enkele vervelende vechtpartijen plaatsgevonden op de scholen op Curaçao. Leerlingen raken met elkaar in gevecht en dat loopt soms helemaal uit de hand. Volgens de Extra is de politie momenteel meer aan het controleren bij verschillende middelbare scholen op Curaçao. De politie is duidelijk zichtbaar en wil op die manier voorkomen dat leerlingen met elkaar gaan vechten.
De Curaçaose Rizen Isenia werd vorige week gekroond tot Miss Teen Universe 2021. Gisteren kwam ze aan op Curaçao met een vlucht van Copa Airlines. Ze werd door veel mensen enthousiast ontvangen. Daarna vond er een receptie plaats in het Acoya Hotel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.